Zo, geweldig. Leuk dat we Jos naar deze vlog. Ja, het is hartstikke Koningsdag, hè? Dus ja, wat betekent dat? Bezet. Dat vind ik dus helemaal niks. Hè? Dan denk ik altijd van, als je een mooie zitten wil en die meeste minder dan net, dan kan ik gewoon zitten. Ik zou zien dat je een mooi zitten, Gijzel. Ik leef net een beetje stoep krijgt uit de wei. Uit de wei. Nou, je had ik niet in een stoel klaar zetten daar. Die is zo just, maar... Silla en Nienke. Maar ik vind het wel knap dat ze onder die auto's een trotteken halen. Maar dit is al hier al bezet. Maar stel je voor nou dat er iemand komt hier morgen en die staat al snel op het plekje dan? Nou, we hebben dit hele stuk alvast voor morgen dus. Oh, oké, daar komt niemand anders gaat erop zitten. Nee, waarschijnlijk niet. Dus jij hebt een gast op kantoor? Je zit hier. Goeie gast. Goeie. Heb je een gast op kantoor? Ja. Goeie, wat kom je hier dan? Dus ik ben in Boeteland West, dat weer hartstikke mooi, in Oeganda in oktober. Dat doen we hier trouwens in mei. En ja, misschien gewoon een filmpje dat ik het even sneller ken. Die stik je dan in Oeganda weer. ja, dat is nou even zien. What are you doing in Uganda, sir? Well, I'm sitting in the bus. Okay, nice. Maar is dit nou de route naar uw hoesketaar? Denk ik wel. Want dit is, hier ben ik naar Jeddah geweest, denk ik. Leuk als Jos naar mijn vlog. Ik ben gewoon in Oeganda. Oeganda, geweldig. Ik zit hier nou in een, in een resort. Fantastisch dit. X6. BG. Weg. Oh, wieken we. Yes. We zijn op 2000 meter hoogte. In een dorpje in de Bwindi Impenetrable Park of zo. En hier zitten berggorilla's. Die berggorilla's, ik zal het direct vertellen, om zijn tour te doen, dat kost die $700. Je legt vis in de volle, je wil net betalen. We hadden bezocht om het illegaal te doen, maar toen zei die jongen van, ja, wat jij jongen, als ze me pakken, dan ging ik, wow, ik dacht, levenslang de gevangenis in. Ja, dat om per berggorilla's te zien, dat mag net willen. Als lang je schoen. Maar het wordt net lang meer, ik viel het. Ik viel het om in water. Ik weet net eigenlijk veel, maar ik viel het ergens. Ja, ik zeg ook, ja, je hebt stukjes bewegen. Ja, dus een beetje daar winderig. Ja, een beetje winderig. Windy, hè? Nou, dan ben we erbij. Dus dat weer Oeganda. Ja. Ik ben even bij de Jumbo en wat je nou even op de dagje uitmunten. Waar spaart van een dagje uit zegels dan? Gewoon voor een dagje uit natuurlijk. Oh ja, Dat ken je net, hè? Je krijgt net voor het zonder die zegels. Nee. Oh. Ja. Alsjeblieft. Zo, daar wien ze al. Een dagje uitmunten, zo. Oh ja, en waar zit er nou heen dan? Dat weet ik net. Misschien even naar Pornopark Schaamharen? Oh, dat is mooi. Of naar Alibi Pedo? Nee. Of naar de Befteling? Krijg. Geweldig. Dat zeg ik. Geweldig. Mijn bril zit scheef. Ik word een brilsponsor. We treffen hier een PM's die in een polootje of versie zitten chillen voor morgen hier. Dit is het plekje? Hier gaat het vanavond gebeuren? Ja, inderdaad. We blijven de hele nacht hier zitten. Nee, serieus? In de echt auto? waar. We De hele hebben nacht? dekbed, alles hebben we mee. Ik doe het elk jaar hoor. Ja, hè? Ja. 8 uur krijgen we nog een hapje eten gebracht, dus wat willen we nou nog meer? We zitten ondertussen even in het restaurant. Wat is er? We zijn nu op het Matahari-plein. Daar is een groot feest. Daar komt ja, wat DJ's en zo. Die staan hier in de bomen op de DJ-boot. Monotoon is direct. DJ Wat zei het? Monotoon. DJ Monotoon. Ga je het? Morgen het wel los, DJ? Geen commentaar. Geen commentaar? Nee, het allemaal net. Dit wordt verrekte stil. Oh, hier, dat bliksem. Ja, Ik heb hem los. Ik heb hem los. Wc-papier voor heel dikke mensen. Vond je nou een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Volgens mij is je abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Geweldig! Ja, nou ja, een filmpje heb je gewoon een aap hier ophouden hier. Ja. What the fuck? Wat was die aap? Get eruit, joh. Wat? Wat die aap? Dat weet ik niet, wat dan man. Hij was je gewoon stilstaan. Hij was zich er zelf al, joh. What the fuck? Die valt hem aan. Wat? Die valt die auto, man. Hier. Ja, maar eruit. Hier eruit, joh.
Bij deze. Hey!